het krankzinnige is eigenlijk, als je doodgaat, is het krankzinnige dat het gewoon doorgaat. Want dat weet je in je eigen ervaring. Als de vrienden doodgaan, je mag er nog zo om treuren. Je mag nog zo vaak aan ze denken. Maar ze zijn er niet meer. Maar dat ik toch door de Bijbel, door die godsdienstige opvoeding, geleerd heb om alles zinvol te beleven en te zien. Om te leven alsof ik onsterfelijk ben, terwijl ik mij er terzelfde tijd van bewust ben dat ik ieder moment in de aarde weg kan zakken om voor eeuwig tot stof terug te keren. Dat is een knap schilder geweest. Kijk. Nou, het ziet er het is mooier dan ooit. Het is mooier dan ooit. 60.000 gulden. Jij? Is dat niet mooi? Hij gaat nooit dood. Nee? Niet voor mij. Hij is mijn hele leven bijna. Ja. Dus dan kan je ook niet doodgaan. Ja. Zij is als meisje van 16 bij me gekomen. En bijna 40 jaar later is ze nog. Huh? Dus er is niet zo opwindend als een trouw echtpaar. Wat zo hand in hand zo loopt en zo. Veel, veel mannen vliegen in het web van een aardig decolleté of een nieuwe creatie. Daar ben ik nooit. Ik zag altijd door alle kleren heen zag ik de naakte persoon. Iedereen kent Turk Schrijd. Op mijn boekenlijst staan. Ja, natuurlijk, porno. Ja, jij noemt het porno, maar het gaat ook gewoon heel erg over gewoon vrije liefde en denk ik toch wel belangrijk is geweest. Het is onze eigen tijd. Jan Bolkers en ik zijn van dezelfde leeftijd. Het is onze tijd die daarin beschreven stond. En hij op een hele andere manier natuurlijk, hij de kunstenaar. Maar het is onze tijd. Hij opende een stuk tijd, een stuk nieuwe tijd voor ons. Dat ik haar toen ze pas bij me was gevraagd had of ze meeging naar de kersentuin. En ze had gulzig en inhalig gezegd, ja, waar is dat? Toen ik haar zei dat het toneelstuk was van Tsjechov, had ze zich een beetje geschaamd en gezegd dat ze dat wel wist. Dat ze alleen wilde weten in welke schouwburg het werd gespeeld. En ik wist zeker dat ze gedacht had dat het een boomgaard was waar je voor een paar gulden net zoveel kersen mocht eten als je wilde. Dat ik een paar dagen daarna een grote zak meikersen voor haar had meegebracht en dat ze gebloosd had. Maar dat toen ze ze zat op te snoepen gezegd had, dat lijkt me het ergste als je dood bent. Dat je nooit geen meikersen meer kan eten. Leaving footsteps in the snow. Tomorrow I'll be far away. Walking down the same old road. You'll be on my mind, I'll be on my way. Weet u dat ik bij de begrafenis van mijn moeder geen traan geplengd heb? Alle familieleden zaten met een zakdoek in hun gezicht te wrijven, maar ik bleef onbewogen. Je beseft als kind niet wat het betekent dat je iemand nooit meer zult zien. Ik zag dat ze haar lippen nat gemaakt had. Ze glommen als bloembladen met dauw. Ik moest een gewoon meisje nemen, niet zo'n overschuwen marmot. Een meisje dat met je meegaat naar je kamer en zich rustig uitkleedt. Ik word overvallen door een diepe melancholie, dat alles op den duur zal verdwijnen. Hij is aan het dood gaan, sloegen door Erik heen. God, hij gaat dood. Dit is zijn einde. Dat is altijd mijn ideaal geweest. Van God en de mensen verlaten. Wat een bevrijding als je later merkt dat ze gewoon allemaal op de mesthoop gaan. Dat ze stront worden, waar nog geen worm doorheen wil kruipen.
De Heer heeft gegeven, de Heer heeft genomen. Nee, ik ben niet bang voor de dood. Nee. En niet door wat in de Bijbel staat. Voor dood, waar is uw prikkel? Hel, waar is uw overwinning? Bisschop Buske zei een keer tegen mij. De hel bestaat wel, maar er zit niemand in. Dat vond ik heel aardig van hem. Kijk eens. 1, 2, 3, 4. Heb je ooit zo'n mooie vliegenzwam gezien? Het is zelden dat ze zo gaaf zijn, want ze worden gauw... Kijk, die is al, ik ween hem, zwammen in de knop gebroken. Die is al aangevreten door een slak. Maar deze is, dit is een juweel. Moest kijken, wat een karmijnrood, joh. Hoe lang ik zo gezeten heb, gefascineerd door dat lieve schepsel, weet ik niet. Eén voor één zag ik de kaarsen doven. Soms met gesis, als het laatste restje kaarsvet met de brandende pit door de hals van de fles zakte en in het laagje droesem viel. En ik hoorde de vogels als waanzinnigen gaan zingen en de duiven koeren en brommen lang voordat het licht was. En toen het licht werd, werd ze wakker van de ochtendkou. Ik kroop bij haar, deed het laken luchtig over ons heen en toen begon voor ons de nacht. Het lila van de herfst. Op witte stelen zakt weg in drassigheid. Het besef, wij waren er even bij. Een voetstap die geen echo achterlaat. Zo denk ik over het leven. Een voetstap die geen echo achterlaat.